net de hut. Ja, op zich wel een beetje, ja. Dat wordt wel goed. Maar is het dan wel vertrouwd? Ja, we gaan het proberen. Ja, Michel. Kom nooit door. Ja, en dan ging ik zeker het hut en dan keek ik altijd uit. Moet ik nou ook kunnen remmen? Kan je dat een remmoeder ding of wat? Wat denk je ervan? Ja, ik weet het niet. Ik vind het wel heel goed. Ja, dan keek ik omgekeerd en dan, ja, dat doet best wel zeer. Dus het wordt eigenlijk wat uit. Ja, het is windkracht 6 denk ik haast. Dus het gaat nou wat te. Ja, dat mag net. Nee, dat moet me ja, moet alweer thuiskomen nou. Nou, misschien kunnen we wel varen bij de keeperstal, kunnen we misschien wel rijden. De tinkkant wel lukt. Ja, dit is een blauwkar. Van boord te karren, ik word hem omflext en een stuwke erop maken en zo. Het ziel, dat heb ik van mijn mem, dat die surfde vroeger altijd. Ja, ik moet altijd wel een helm op, want als ik die masje in Holland krijg, dat doet heel zeer. Want het was het wel eens hoorn? Ja, ja hoor. Straks weer proberen te remmen. Hoe snel ik remmen tussen de spacecupen in. En ja, proberen we. Was er een wedstrijd met je rijden? Ja, nee, ik denk het net. Ik weet dat die zo toch wel is. Volgens mij net, maar ik weet het net. Nee, ik denk het net. Het is wel veel leuk voor thuis. Ik denk ze wel en dan ga ik even. Roos net, ja. Ja, nog uit de lucht. Dat denk ik dus ja, hè? Wat voor bijzondere ploeg ben wij hier? Ja, een knutselvloeg van vroeger, hè? Ja. Vroeger ben we gewoon met figuurzaaien. Met mijn kopje en pierenrekjes. Ja, wat maken we nou? En dan later doen we de grutter weer aan. Wat Timmeren. En hoeveel jaar gingen wij waarom in de tijd of het aanhouden vroeger? Nou, we zijn hier samen achter. De 50 jaar. Dat begin 50 jaar. Ja, vaak naar de oorlog. En hoe kan het dat de kameradenploeg na zoveel jaren nog altijd bij elkaar is? Omdat we al je wat zeuren, mijn man. We hadden drinken broer, dat het heel bijzonder is. Dat het zo lang, want er zijn maar weinig groepen die het zo lang volhouden. Maar is dit dan een oude kerkenclub? Maak het 6 jaar? Nee, hier in het kerken was dat. Daar geloof ik niet. Maar daar gaan het vroeger al van uit. Ja. Om u van steden aan te gaan en bezig te werden. 20. Ja, oh nee, dat doet mij niet En dan meer. in de boeken. Dat is een verslijn, hè? En waar is nou de grootste boef van deze ploeg? Dat is hier. Ja. Willem had altijd wel wat. Kom aan van mooie anekdotes over zijn eigen en dergelijke. Want we hadden ik een keer met beiden met vakantie geweest. Hier weer de jongens net. Maar dan weer ik al samen begonnen weer een jaar weer de sneeuw uit. Wij willen eerst wel eens even weten het verhaal met jouw eeg. Want jou had dus een glas en een eeg. Ja, met 5, 6 jaar in dat er al kwam. Zijn een gezwelligte. Ja? Maar nou moet ik ver in de tellen. Ja, hier, is net? Ja. Dan ben je in Hellendoorn midden.
Hè, de eerste keer. Ja, weet ik. Dus ja, en jongens, dan wil ik zeggen, dan moet je wel waar door geschijnen, zeg je zo. Dus dan niet een deel zo onder de kerst. Maar ja, we werken zo en zo'n rechtbank en zo even, hè. Allemaal onder de molen, alle luchtbijen erin en dekken erin. En om een zingen, hè. Ja, prachtig mooi. Ja. Toen gooit het er ook wel eens op een baan, hè? Dat staat zo allemaal hopen wat. Het mis, hè? Nee. Ik ken het mis. Het stuk maar de hele. Maar hoe is het dus mogelijk dat je met zoveel hier nog altijd contact met elkaar hebt? Want je zit toch bij de meeste kameradenploegen op een gegeven moment, ja, dan groeit het uit elkaar. Ja, maar ja. Wie zijn er nou? weet ik niet. Ja, maar we zijn toevallig hier al in Drachten-Nenjemelen. Ja. Maar natuurlijk ben ik nog broer, nou ja, die ging voor naar een nieuwe plaat, nou ja. En dan is Jos net, hè, want daar wordt ik een schot voor de Ja, wedstrijd. Pierre, je moet hem dragen was. Ja. Hoeveel hier gaat deze ploeg nog zo trots in jou? Nou, dat het raar zijn dat er gewoon eens afvallen. In de Ja, maar slechte zin. Dat zal de reden zijn, als er gewoon eens afvallen, Ja. op die manier. En anders niet.